Ik sta hier naast Martijn de Wilde, ploegleider van het brandweerkorps IJsendijke. Martijn, vandaag is er heel wat meer te doen dan alleen maar een oefening van jullie eigen brandweerkorps. Ja, dat klopt inderdaad. We zullen vandaag de wedstrijden organiseren. Daar heb je verschillende klasses in. Dat zijn regionale wedstrijden? Ja, dat zijn regionale wedstrijden. Gert Mulder, daarnet is een brandweerkorps vertrokken van de brandweerkazerne in IJsendijke, is hier gearriveerd. Ze wisten niet waar ze naartoe gingen en ze wisten niet wat ze moesten doen. Hoe gaat zo'n wedstrijd in zijn werk? Ze melden zich inderdaad dat de brandweerkazerne hier dan vandaag in IJsendijke. Dan worden ze netjes opgevangen, dan mogen ze zich klaarmaken. Maar ze weten wel natuurlijk dat ze een wedstrijd meedoen, dus ze maken zich klaar. En dan doen ze de pak aan, gaan ze in de auto zitten en dan krijgen ze van ons een melding op papier. Dat is gewoon een foto van een pieper. Daar staat de tekst op wat er aan de hand is. En er staan wat extra informatie op. Dat er brand is, dat er misschien een slachtoffer is, waar de waterwinning ligt. En dan zoeken ze contact met de meldkamer. Dat is in de praktijk. Dus ze roepen gewoon de meldkamer op en dan krijgen ze nog meer gegevens. En in dit geval rukken ze uit naar mogelijk brand bij Siersmederij Groosman. Ben ik hier nog wat bijzonders gezien? Ja.